Kijk, het is ook niet erg dat alle appels niet opgeraapt worden, want er zijn natuurlijk genoeg beestjes die het opeten. Dus die zijn alleen maar blij met die appels. Had je al een protte appels dit hier? Protte appels? Veel? Ja, er zijn veel appels. Maar er zijn ook al heel veel appels weg. Kijk, het regent appeltjes. Hoe woonde u in Leiden? Gewoon een rijtjeshuis? Gewoon een rijtjeshuis in jaren 30 huis. Met de voorkant direct aan de stoep. En tuintje van 5 bij 9. Ja. Echt heel klein. Dus dag en nacht verschil. Dag en nacht verschil, ja. Dit is bijna een hectare, 8500 meter. En hier is echt heel wat meer aan de hand. Dus we moesten opeens verstand hebben van bomen, van struiken, van bessen, druiven, schapen, kippen. Ik moest opeens heel veel eierkoeken gaan bakken. En schapen helpen lammeren. Nou, ga er maar aan staan. Ja, en hoe beviel dat? Eng vond ik dat. Dit zijn echt lekkere appeltjes. Wat doet u met al die appels? Nou ja, appelmoes maken. De schapen hebben een heleboel opgegeten. En ze verrotten ook. Ja. Dan heeft u al heel veel appelmoes in huis, of niet? Appelmoes, appelsap maak ik door de sapcentrifuge. En met de druiven maak ik bijvoorbeeld druivenappelsap. Erg lekker. Dat verkoopt u of zo? Ja, op de markt. Als er een braderie is. Valt het tegen qua werk? Ja, nou tegen, het is veel werk. En je leert hier eigenlijk dat een dag ook maar 24 uur heeft. En dat je niet meer kan doen dan dat je kan. En dat je ook slim moet zijn van dat je de grote lijn in de gaten moet houden. Kijk maar uit voor je hoofd hoor. Het zijn stoofpeertjes. Zelf wel eens een op het hoofd gekregen? Ja hoor. Ach. Maar vindt u het nog wel leuk werk of niet? Ja, ik vind het leuk werk, want het is ook wel zwaar werk, maar ik vind het ook leuk. Dus in tegenstelling tot Rien, die zegt dan van ja, je kan toch alles gewoon laten liggen? Ja, dat kan. Maar ik ben wat dat gaat toch een iemand die vergaart. Ik denk wat jongeman dat hier iemand komen. Goeie, Nou, goeie. Wat is dit hier? wat ben je iemand van? Nou, wij zijn weer aan het installeren. We hebben een vlier in de kamer gekregen. En nu moet alles er weer in. En nu moet alles eerst even scannen. Want heb je wat rommel hier in deze hoeken. Dus dan moeten we het al hier met een beetje rom. Maar al die blomstikjes heb je ooit in de kamer staan? Nee, die hek onder dik. Maar zo nou rijdt het en dan hek het net onder dik. Je hebt zo daar de parasolen wel staan. Ja. Dus dan is de winkel hier. Begrijp je Oké. wel? Zo een blomstikje winkel. Ja, voor alles uit eigen tuin. Zo, we hebben daar al hier hortensias en daar maak ik het van. En groen hier uit de tuin. Nou, maar eens even zien, man. Nou, is net een lust. Is het net een aardigheid? Een prankje. Dus dan ben je ook zo wat aan het knutselen. Daar ben ik aan het knutselen. Ja. En ik ben de appelschiller. Ja, hij doet de huishouding. Ja? En vleesbrieven. Zo, dit is van stokjes van de cinnabloem. Maar dan ben je een mooi kleer mooi. Ja jongen, ja, ik ben nog een keer met dat vrouwtje Maar trouwt. het werkt hier hartstikke goed, ja.
Daar hebben we geen Maar probleem mee. Dan ben ik over het tien. Hè? Dan neem ik het initiatief en dan ben ik zich precies aan het pielen. Ja? En dan moet zij huishouden. Oké. Ja. Ja. En wat is jouw pielerij dan? Nou, wat op het tuin en nou, hier en daar wat organiseren voor het dorp. Oké. Dus wij zijn altijd wel actief. Ja. Maar mijn vrouw is een echte pieler. Dus, er staat altijd wat op tafel, er staat altijd wat in de vensterbanken. Dat kan net missen. Nee, oké. En nou, in deze tijd, ja, dan is er vaak geen gat te vangen. Nee? Nee, dan is er vaak geen gat te Dan vangen. leeft ze er helemaal uit? Ik zit die vertellen, jongen, ik heb er geen bijen aan. Nee. En jongens ben ik heel rustig. Ja, Ja? ja. Dan is ze wurdig. Ja, en nachts heeft de krampen.